Potje, potje. Ja. Ja, morgen naar huis, hè. Morgen naar huis, hè. Ja. Morgen gaan we naar huis. Dan krijg je eigen mandje. Ik hoop wel dat hij wat groter is, hè. Ja. Ik hoop wel dat je eigen mandje wat groter is. Ja, je is zo gegroeid al, hè. Zo gegroeid, hè. En ik wissel nog steeds. Ja, ik krijg nou echt grote meisjesstanden. Ja. Ja. Hi, di. Di. Zeg je even fijne dag. En je nieuwe baasjes. Ja, zeg maar tot morgen.